Voilà, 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 voilà. Wij zijn afgeleiden aan het bekijken. Oké, we zijn afgeleiden aan het bekijken. Er zijn een aantal zaken die u rekenregels en basisformules die we gezien hebben. En dat is natuurlijk hetgeen dat ik zoals altijd als eerste met u ga overlopen. Ja. Nu, om te beginnen, rekenregels en basisformules. Rekenregels en basis en formules. Oké, ik ga eerst een lijst. Ik ga eens opschrijven. We gaan dat eens, normaal geef ik op dit moment als we gewoon in de klas zouden zitten, zou ik beginnen met een kleine toets. Om te weten hoe ver dat u daar staat met uw parate kennis van die zaken. Bon, maintenant, je vous ai pas averti. Maar denk eens na. Dites pour vous-même. Ik ga ze allemaal geven en zeg mij eens, probeer zelf eens op te... Voordat ik ze invul, schrijf zelf eens op. Probeer zelf eens te zien of dat je weet wat ik vraag. Dus we hebben eerst een reeks van basisformules. Dus dat is de afgeleide van een constante, de afgeleide van x, de afgeleide van x kwadraat, de afgeleide van x tot de derde. Ja. Dan is er de afgeleide van 1 gedeeld door x. Ja. Er is de afgeleide van wortel x. Ja. Er was dus in het algemeen is er een formule voor x tot de macht n om af te leiden. Je vous ai dit que ça, avec ça, vous pouvez dériver tout ce qu'il y a au-dessus. Er is de afgeleide van de sinus, er is de afgeleide van de cosinus, er is de afgeleide van de tangens. En dan hebben we de rekenregels, zijn de f plus g afleiden, een constante maal f afleiden, f maal g afleiden, en dan f gedeeld door g afleiden. Maar die is natuurlijk heel moeilijk om op te schrijven, de kettingregel. De kettingregel die je vooral moet doen, niet zozeer opschrijven. Ik heb er zelf ook moeite mee gehad om die iedere keer weer te onthouden hoe je dat moet opschrijven, op deze manier. Alright. Goed. Van boven naar beneden. Je vous écoute. Wat moet het zijn? Nul. 0, 1, 2, 3, kwadraat. Oh, rustig. Je moet kunnen X volgen. kwadraat. Rustig, 1 op rustig. 2 kwadraat. Ja. Ja. Hoeveel? Wat is dit? Min 1 op x tot de tweede. Ja. N'oubliez pas qu'il y a un bruit de fond que je vous entends pas du tout. 1 op wortel x. Wortel x. 1 op 2 maal wortel x. Yes, dankjewel. Je l'ai mis moi-même, mais que je suis bête. Le plus important, je l'ai mis moi-même. Sinus x was? Cos x. Cosine. Yes. En deze was? Moins sinus. Min sinus. Sinus x. En de tangens? Is niet cotangent. Non, c'est pas cotangent. Min co. Nee, niks min. 1 op cos. Die was 1 op cosinus kwadraat. Ja, die is niet logisch. Ik heb die gedaan omdat je met de sinus gedeeld door de cosinus en de quotiëntregel. Maar dat is niet gemakkelijk. Oké. Nu, deze zijn gemakkelijk. Ja, f plus g. Fg afgeleide en fg. Ja. En dan maar deze, hoe is die? F maal g afgeleide plus f afgeleide maal g. Yes. Oké, en dan deze. F afgeleide maal g min g afgeleide. Nee, je hebt ja, bijna helemaal. Dat is een beetje raar. Het begint met g afgeleide f en niet omgekeerd. Je moet beginnen met de... Maar ja, het is dat, f afgeleide maal g min g afgeleide van f. Ik denk dat je het anders gezegd hebt, maar het kan ook zijn dat ik het verkeerd begrepen heb. Dus
dat... enfin, zwart. Voilà, het belangrijkste is als je het weet, sorry als ik je verkeerd begrepen heb, op g kwadraat en kettingregel, ja, dus zoals ik al gezegd heb, dat is iets dat je vooral moet kunnen toepassen, die kettingregel. Als je dat echt wil opschrijven, dan is dat dus de afgeleide van f, waarin dat je de g invult. En dan moet je achteraf nog apart vermenigvuldigen met de g zonder de f. Oké? Dus behalve dan de formule van de kettingregel zijn dit dus de dingen die je gewoon van boven naar beneden moet kunnen, op jullie niveau. Dat komt zoveel terug. Nu in de toekomst aan de universiteit. Dit gaat voortdurend terugkomen. Dat moet je echt wel... dat is eigenlijk... dat gaat van u, dan gaat men verwachten dat u dit blindelings kent, eenmaal bij dat het ernstig wordt. Alright, en ik had gezegd, we gaan daar vandaag oefeningen op maken. Ik had u gezegd van daar eens naar te kijken. Sauf si vous avez des questions sur l'une ou l'autre chose. On va regarder ça. Ok. Bim, bim, bim. Je vais tout je cherche. Je cherche la feuille avec les exercices qui ont disparu. En nu moet ik nog een plaatje vinden. Pourquoi ça a disparu? Mais non. Tiens, ça a effectivement disparu de son fichier. C'est bizarre. Je cherche. Si je peux le récupérer. Ah, ok. Ça a été déplacé. Goed. Voilà. Daar zijn we. Est-ce que vous voyez les exercices? Non, on voit votre... et là? Votre page de fichier. Vous voyez mon visage? Oui. Oui, mais surtout on voit votre page de 5D. Où il y a tous vos fichiers. Voilà. Là, c'est bon? Là, c'est bon. Ah, yes. Oké. Eerste oefening om te maken. Je ne sais pas si vous avez préparé à la maison ou pas. Oui? Non? Vous l'avez mis sur en message? Oui, je vous ai envoyé un message pour préparer les exercices pour aujourd'hui sur le Moodle. Moi, j'ai rien reçu. Moi aussi. Comment ça, vous n'avez rien reçu? Non, juste reçu un lien. C'est pas que je te crois pas, c'est je viens encore de vérifier 10 minutes avant le cours ma messagerie. Je vais regarder, je vais revérifier. Peut-être j'ai envoyé à. Je suis sûr que Bilal, par exemple, l'a eu parce qu'il m'a envoyé un message pour le cours d'aujourd'hui et j'ai vu que c'était en suite à la message qu'il m'a envoyé. Mais bon, bref, je vous crois, hein, c'est pas ça. Je vais vérifier ce qui s'est passé sur le Moodle. Allez, hop. Est-ce que qui a reçu mon message et qui n'a pas reçu mon message? Moi, je l'ai pas eu. Moi, non. Moi, j'ai juste reçu un lien pour la conversation. Oui, ça, j'ai envoyé après. Non, moi, j'ai même pas eu le lien. Moi, j'ai juste eu... je vais vous dire message. Ok. Bon, je vais vérifier ce qui s'est passé. Bref, allez, commençons. Je vais vous mettre au travail parce que je ne sais pas si le bruit que vous entendez du fond est tolérable pour vous, mais moi, je deviens...
Le Je nerf, il est sais. vraiment pas tolérable, hein. Il est dérangeant. Non, ça va. Baisse un peu le son de ton micro. De Allez, ton casque. attends. Bon. Donc, voilà. On va commencer l'exercice. Donc, moi, je vous en. Faites-moi l'exercice 4. Donc, voilà. Faites-moi cet exercice. Faites cet exercice vous-même.
Oké, jongens en meisjes, dus inderdaad, ik zit jullie oefeningen te laten maken die wij verleden maandag hebben gedaan in een of andere vlaag van zinsverbijstering. Sorry daarvoor. Ondertussen zijn ook de 40 minuten alweer om. We gaan even opnieuw van sessie wisselen. En ik ga meteen kijken wat we anders gaan doen in de plaats daarvan. Ik geef mij 10 seconden om op mijn pootjes te landen en we gaan verder met de les. Sorry voor mijn onhandigheid. Tot zometeen.